Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. Ik ga het hebben over de rechtszaak in New York tegen Donald Trump. Die rechtszaak die is afgesloten in die zin. De slotpleidooien zijn geweest en nu moet de jury aan het werk. En in die slotpleidooien is toch iets gebeurd wat interessant is om toch even te vertellen. Want de rechter was des duivels, zo boos was hij. Want de verdediging, dus de advocaat van Trump, die zei iets tegen de jury wat hij pertinent niet had mogen zeggen. Het neigt naar fascisme. En wat hij dus zei was, hey jury, reken erop als jullie hem veroordelen, dat je daar de gevolgen van zal voelen. Daar kwam het eigenlijk min of meer op neer. En dat zijn fascistische praktijken waarbij je zegt, hey, we gaan jou aanpakken op het moment dat jij iets doet wat ons niet bevalt. Dat kan en mag een advocaat pertinent niet zeggen, want daarmee ga je de jury beïnvloeden, bang maken. Dat is niet de bedoeling van die rechtszaak. Die rechtszaak is er puur, heeft iemand de wet overtreden. Dat is wat de jury moet bepalen. De jury veroordeelt hem niet, die bepaalt alleen, op basis van zijn gelijken, heeft hij de wetten zoals die er zijn overtreden. En er waren, ik geloof, 34 aanklachten. Per aanklacht moeten ze kijken, wat is er gebeurd? Is dit overduidelijk een overtreding van wat er in de wet staat of niet? En het enige wat de jury doet is per aanklacht die beoordeling. 12 juryleden, alle 12 moeten ze per aanklacht zeggen, ja, dit is dit of nee, dit is het niet. Meer niet. Dus dat de verdediging ze eigenlijk zegt, als jullie hem veroordelen, zij veroordelen hem niet. Ze geven alleen aan, heb je de wet overtreden. Nou, wij kennen geen juryrechtspraak. Ik denk dat dat een goede zaak is, want het is wel heel lastig. Want als jury word je aangeschreven van, nou, je moet jurylid worden. Maar dat is nogal wat werk. Er is ook een verantwoording die je dan krijgt. Want er wordt dan uitgelegd wat de wet is. Je moet dat allemaal aanhoren, wekenlang. Je bent van je werk weg. Je wordt uit je gezin gehaald. Dan moet je maar even juryen en dat is verplicht. Je kan niet, het is niet zo dat je zegt, en ja, moet ook, er wordt wel beoordeeld of je een geschikt jurylid zou zijn. Dus er zijn mogelijkheden om onderuit te komen. Maar ja, uiteindelijk moeten er toch 12 mensen zitten en ook nog eens een keertje een aantal reserves. Dus je moet er maar zo zitten en dan moet jij dat doen. Terwijl je eigenlijk zou zeggen, waarom heb je geen rechtszaak met gewoon professionals die de wetten kennen en die dat doen. Nou, er is wat voor te zeggen en er is wat tegen te zeggen. Ik zou er geen voorstander van zijn, van juryrechtspraak. Dus wat dat betreft, ik heb dan liever professionals die de wet kennen. In Amerika is het toch al anders, want zelfs rechters kunnen gewoon aangesteld worden. En ja, als je maar jurist bent, en jurist ben je als je ergens een opleiding hebt gedaan en je boel hebt gehaald. In Nederland en in Europa is dat echt veel werk. In Amerika kan je, op de Trump University, had je een boel kunnen halen. Ja, dat stelt soms niet veel voor. Dat zien we bij een rechter in Florida, ook een rechtszaak tegen Trump. Dat is de rechter Cannon. En ja, die blijkt gewoon pertinent niet op de hoogte te zijn van regels zoals die gelden. Maar ze is wel rechter. Ze is aangesteld. Ja, je kan dan ook dummies kan je aanstellen die gewoon de wet niet kennen en die dus teruggefloten moeten worden door hogere rechters. En we zien dat zelfs in het hogere rechtshof. Vroeger was het zo, er kwamen alleen de beste rechters. Nu zijn er een aantal aangesteld in de vorige presidentsperiode die dat pertinent niet thuis hoorden. Maar ja, ze zijn er wel gekomen omdat die aanstellingsprocedure, ja, die kan je natuurlijk frustreren door daar gewoon dummies neer te zetten. Die rechtszaak tegen Trump, die loopt nu. De jury heeft wat extra instructies gevraagd en heeft gevraagd om een paar getuigenissen opnieuw te mogen horen. Want het is geweest, het is opgenomen en dan moeten ze het maar weten. En ze hebben dus gevraagd om een aantal dingen, mogen we het nog eens terug horen, want we zijn er samen niet uit wat hij nou precies gezegd heeft, die getuige.
En ja, dan wordt dat dus teruggespeeld. Dat is zo'n 30 minuten, had de rechter gezegd. En ze hebben wat vragen aan de rechter gesteld. Hoe moeten wij hiermee omgaan? En dat is een goede zaak, maar dat is wel heel officieel. Het wordt niet even tussendoor even uitgelegd. Nee, dat was heel officieel. Dat is een zitting dan. En dan wordt het weer helemaal uitgelegd. Dat duurt dan altijd ook weer heel lang. Maar zodat ze dat heel goed weten. Want die jury heeft een bak informatie over zich heen gekregen. En moet nu over 34 aanklachten helemaal terug. Van ja, wat is er de afgelopen weken allemaal gezegd? En ja, wat heb ik daar nog voor herinnering aan? En als je dan met z'n 12 bent, heeft iedereen daar wel een andere herinnering aan. Ja, dat maakt het ook echt wel heel lastig voor ze. Dus in die zin kan ik me indenken dat ze dan wat extra informatie vragen. Ik denk niet dat er snel een uitkomst uitkomt vanwege het feit dat er 34 aanklachten zijn. En ze alles door moeten nemen. En ze komen pas terug op zo'n moment als alle 34 eruit zijn. En als er maar één jurylid dus tegen de zaak is, dan is het al niet dat hij niet schuldig verklaard kan worden door de rechter. Dus alle 12 moeten zeggen, ja, hij heeft die wet overtreden. Dan pas geldt het. De rechter bepaalt uiteindelijk dan, als die schuldig verklaard is, wat de strafmaat gaat worden. En die strafmaat, nou, dat is dan ook weer zoiets. Ja, gaat dat dan eindelijk een keer een gevangenisstraf worden voor Trump als die schuldig wordt bevonden door de rechter? Dus als de jury heeft gezegd, wij denken dat hij de wet heeft overgetreden, nou, dan komt de rechter. En ja, die rechter heeft de mogelijkheid om een heleboel dingen te doen. Een aantal medewerkers van Trump is de gevangenis al ingegaan. Eén zit er zelfs nog steeds in de gevangenis. Dus voor dezelfde feiten. Dus logischerwijs zou je zeggen, ja, dan moet hij dus ook de gevangenis in, want hij heeft de opdracht gegeven. Hij heeft dat aangestuurd. Dus het zou te gek voor woorden zijn dat zijn medewerkers de gevangenis in rijden en hij niet. En aan de andere kant, Donald Trump heet vroeger Teflon Don. En waarom was dat? Om niets bleef aan hem plakken. Niks bleef aan hem zitten. Hij kwam er altijd mee weg. Hooguit dat hij dan een boete kreeg. Ja, die boete liet hij dan betalen door of een van zijn bedrijven of zijn volgers de laatste jaren. En die gewoon zei van, oh ja, dat is een mooie manier om weer geld op te halen. En die bleven maar geld sturen en dat doen ze nog steeds. Dus hij is er nooit slechter van geworden. Hij werd iedere keer als hij weer aangeklaagd werd hij er weer beter van. Zijn keren dat hij failliet is gegaan, heeft hij de overheid laten uitkeren. Ik bedoel, hij was failliet, jammer joh, en hij loopt weer verder. En de overheid zat dus uiteindelijk met die schuld. En het was een bedrijf wat failliet gaat. En ja, dan is het jammer dan. Dus in die zin, het zou eens tijd worden dat hij een keertje gestraft wordt voor wat hij dan fout heeft gedaan. Maar de jury moet dus bepalen of hij dat heeft gedaan. Dit is één van de rechtszaken. Er komen er nog een aantal aan, waaronder die in Florida. Er zijn verschillende dingen. In deze rechtszaak ging het met name om, is er geld betaald aan een pornoactrice? Is dat onder valse voorwendselen in de administratie gekomen? Is er de belasting opgelicht daarmee? Is er valsheid in geschriften geweest in de bedrijfsvoering? En is daarmee ook eigenlijk de verkiezing in 2015 beïnvloed? Omdat dit onder het tapijt werd gehouden, daar waar het eigenlijk openbaar had moeten zijn. Dat zijn dus zo ongeveer de zaken die spelen. En dat is dan verdeeld in 34 aanklachten. Dus het gaat nog wel eventjes duren, denk ik. Maar de jury is aan het werk. En we zullen moeten zien. Het is voor Amerika wel even een belangrijk jaar, 2024. Stel je nou voor dat alle 34 aanklachten wordt gezegd niet schuldig. Dan betekent het dat hij daarmee wegkomt, terwijl zijn medewerkers dat niet deden. Dat hij kan lopen. Stel je dan voor dat in november dat Trump gekozen zou worden. Ja, dan ziet het er slecht uit voor Amerika. Want de rechtsgang lijkt dan wel heel erg raar te zijn. Want medewerkers worden wel gestraft, maar hij niet. En daarnaast heeft Donald Trump al aangegeven dat hij wraak wil nemen op iedereen die hem dwars heeft gezeten. Nou, hoe gaat dat worden? Hij heeft al aangegeven, hij wil dictator worden. Hij heeft aangegeven over 1 dag. Maar op het moment dat hij zegt, ik wil dictator worden, wil hij dat ook. En dan wil hij echt ervoor gaan. Het is de eerste keer mislukt om de zaak naar zich toe te trekken. Hij wilde ook geen afstand doen. Hij heeft ook nog steeds niet erkend dat hij die verkiezingen in 2020 verloren heeft. Op het moment dat hij president zou worden, dan is hij dat voor het leven. Hoe lang zijn leven dan ook nog is.
Maar dan zal ook de democratie in Amerika mogelijk wel verloren gaan. Ik verwacht niet dat Trump gaat winnen. En eerlijk gezegd, ik denk dat genoeg Amerikanen zullen zeggen, dat willen we zeker niet. Dat zagen we in 2020 ook. En toen was het zo dat er nog nooit zoveel Amerikanen gekozen hadden. Donald Trump heeft die verkiezingen verloren met zoveel stemmen dat er nog nooit een president is geweest die met zoveel stemmen voor gekozen zou zijn. En Biden had 7 miljoen meer stemmen waarmee hij gekozen is. Zo graag wilde men in Amerika Trump niet. Maar het is duidelijk, er is een grote groep die hem wel wil. Ik denk dat die grote groep kleiner is dan 3,5 jaar geleden. Zometeen dus 4 jaar geleden. Dat denk ik. Ik denk dat meer mensen doorhebben dat dit gewoon niet de goede kant op gaat. Maar ja, dan moet er wel gestemd worden. Die mensen die voor Trump zijn, die komen wel stemmen. Daar ben ik niet zo bang voor. De mensen die voor Biden zijn, die moeten genoeg gemotiveerd worden om te gaan stemmen. Dan pas kan Biden winnen. Anders niet. Er moet echt wel gestemd worden. Dat maakt het zo gevaarlijk in november. Als het slecht weer is, als er net iets gebeurd is, ja, dan kan er ineens die verkiezing omgedraaid worden en kan Trump ineens winnen, terwijl je dat niet zou verwachten op dit moment. En ja, dat maakt het zo spannend, zullen we maar zeggen. Maar normaal gesproken zou ik niet verwachten dat Trump gaat winnen. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Druk dan ook op het belletje en dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Je moet wel ingelogd zijn in je account bij YouTube, dan kan dat. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe! Sorry Tom, sorry dat ik je onderbreek. Eventjes tussendoor, Peter Meijburg hier. Ik heb een belangrijke mededeling voor jouw kijkers die beleggen in aandelen, opties, turbosprinters, noem maar op. Mensen, als jullie niet langer in de valkuilen willen trappen die de grote jongens voor ons opzetten elke dag, check dan mijn online training Technische Analyse. 17 heel toegankelijke video's met praktische tips waar je meteen mee aan de slag kan. Dus wil je meer rendement uit de beurs halen? Klik op de link onder deze video. Dag!